welkom, dankjewel allemaal. Mijn naam is Arjen. Straks in deze show onder andere dit. Oude hand, jij lijkt op een meloen. Ja, dat straks. Mis het niet. Maar ik wil eerst een heel groot verkiezingsthema bespreken, namelijk wonen. Want heel veel mensen houden van wonen. Maar niet iedereen kan het. Nederland heeft een gigantisch woningtekort. En voor het geval je onder een steen hebt geleefd, gefeliciteerd. Je hebt tenminste een woning. Er is een wooncrisis. Overal wonen volwassen kinderen nog bij hun ouders. En dat is natuurlijk heel vervelend voor alle betrokkenen. Ik heb 2 kinderen, 27 en 17. Die kennen het huis niet uit. Ik zit ermee opgescheept, hè? Hij kan u gewoon horen, hè, mevrouw? Maar goed, hij woont nog bij zijn ouders, dus hij hoort waarschijnlijk wel vaker dingen die hij liever niet hoort. En dat woningtekort heeft natuurlijk allerlei redenen. Hè? Stikstof, wanbeleid, we voelen ons te goed voor Helmond, het bekende rijtje. Maar op de een of andere manier lijkt de woede zich vooral te richten op één bepaalde groep, namelijk statushouders. Ik kom er niet tussen. En iemand die hier een half jaar of een jaar is en een verblijfsvergunning krijgt of een status krijgt, die krijgt een huurhuis. Er zijn jongeren die willen een huis hebben en die krijgen niks. En dat krijgt maar zomaar voorrang. Ja, dat vind ik wel stom eigenlijk. Ook omdat wij als jongeren hier ook gewoon aan een woning willen komen, zeg maar. Ik ben hier ook geboren. Nou, ik heb een dochter en die heeft ook geen woning. Dus die woont ook nog thuis. Die kanten die komen binnen en die krijgen een huis en die krijgen een fiets en die krijgen van alles. Die moeten gewoon wachten, die mensen. Eerst de Nederlandse mensen. Ik snap ook dat de mensen geholpen moeten worden. Maar een kwartier later komt hier de Nederlandse moeder binnen die ook niet aan een huis kan komen. Zo, het zit hem hoog. Wel heerlijk om even alle maatschappelijke problemen af te reageren op zo'n apparaat, toch? En dan zitten veel natuurgebieden ook nog boven een kritische depositiewaarde. Nou, deze woede over vluchtelingen die eerder een woning krijgen dan Nederlanders, dat is natuurlijk koren op de molentjes van Geert Wilders. En die maakte dit AI-filmpje. Zo, Leni Riefenstahl had het zo mooi gevonden. Ah. Nou, Mona Keizer, de minister van Wonen, die wil nu stoppen met die voorrang aan statushouders. Ik blijf dus gewoon bezig met dat verbod voor statushouders. Dus die Syriër die hier al 2 jaar woont en met voorrang links en rechts Nederlandse 20ers en 30ers inhaalt. Dat wilt u wel verbieden? Gewoon verboden. Maar u wilt wel... Ja, ze wil gemeenten verbieden om statushouders nog voorrang te geven. Maar er is vrij veel kritiek op die wet. Hier, Raad van State kraakt plan om voorrang statushouders te schrappen. Of hier, Raad van State fileert wet die voorrang statushouders bij woning verbiedt. Hierna heeft de Raad van State de wet nog gespiest, gegrild, geflambeerd, beetje zwarte knoflookpoeder erop, een moes van pecorino ernaast en uiteindelijk kreeg de Raad van State daarvoor zijn 2e Michelinster. Maar goed, hoe zit dit? Waarom krijgen statushouders voorrang? Hoeveel zijn het er? En wat deugt er niet aan die wet van Mona Keizer? Nou, het is de laatste donderdag voor de verkiezingen. Ik doe mijn jasje uit. Het is tijd voor... Vandaag gaat het over de vraag, moeten statushouders voorrang krijgen op een woning? Nou, op dit moment hebben we in Nederland een tekort van ongeveer 400.000 woningen. Dat is meer dan het aantal woningen in Rotterdam. Het is voor Amsterdammers heel vervelend om te horen, we hebben nog een Rotterdam nodig. Maar we gaan het vandaag niet hebben over grote structurele oplossingen. Huizen bouwen, woningen splitsen, kantoren ombouwen, migratie beperken, België veroveren, dat soort dingen. Nee, het gaat vandaag over de vraag, hoe verdelen we die schaarse woningen die er nu zijn zo eerlijk mogelijk over de mensen? Nou, een deel van de mensen heeft een koophuis en andere mensen huren in de vrije sector. Maar dat kan natuurlijk niet iedereen betalen, want die prijzen tegenwoordig zijn crazy. Of, zoals deze lokale politicus het zo mooi verwoordde... Geen kankerduur kankerhuis. Hey! Maar veel mensen zijn dus aangewezen op sociale huurwoningen... waar iedereen die niet te veel verdient zich voor kan inschrijven. En dan kom je op de wachtlijst.
Maar ja, die wachtlijsten zijn enorm. Hier, in Utrecht is de wachttijd bijna 12 jaar. In Amsterdam 10 jaar. Maar ook in kleinere gemeenten, hier, Zundert, 9 jaar wachttijd. En dan woon je nog helemaal afgezunderd. Maar het kan nog erger. In Amstelveen is de wachttijd nu 15 jaar. Ja, zit je er eindelijk in een sociale huurwoning, moet je alweer op de lijst voor een verzorgingsflat. En vanwege dat woningtekort blijven veel mensen dus bij hun ouders wonen. Hi, ik ben Willemijn, 30 jaar en ik woon nog thuis bij mijn ouders. En dan sta ik 9 jaar ingeschreven. En hoe doe je dat dan als je bijvoorbeeld een date mee naar huis wil nemen? Gewoon gezellig even beneden zitten. Ja, gezellig. Pap, vind jij het erg als we door VI heen neuken? Zo gaat het dan, denk ik, weet niet. En er zijn nu ook mensen die door de woningnood weer terug naar hun ouders verhuizen. Nou, we zijn in de opslag van mijn werk. Ja, daar heb ik eigenlijk al mijn spullen neer kunnen zetten... die allemaal niet in het huis van mijn ouders passen. En die mocht ik hier tijdelijk kwijt. En nou, dat scheelt me weer een opslag huren. Ja, het paste allemaal niet bij zijn ouders. Dat snap ik ook wel, met zoveel stoelen. Het is wel herkenbaar, toch? Dat je in de winkel staat, dat je iets voor de zekerheid maar meepakt. En dan kom je thuis en dan denk je... Oh, ik had al 5 bussen poedersuiker. Ja, hij heeft dat kennelijk met stoelen. En het lijkt mij de hel, hè? Zo lang in je ouderlijk huis. Maar er zijn ook mensen die hebben helemaal geen huis. Deze man woont in een caravan. Ik ben dakloos. Ja, niet eigenlijk dakloos. Ik woon hier in een caravan. Ik werk gewoon, ik heb een baan. Je hebt geen stroom, je hebt geen stromend water, dus je kan niet douchen. Ja, wat een kutsituatie. Hij heeft gewoon een baan en dan kan hij eens normaal douchen. Hoeft niet heel erg te zijn. Wat voor werk doet hij eigenlijk? Ja, ik zit in trioolwerkzaamheden. Oké. Het is verschrikkelijk, dit. En om de meest schrijnende situaties te voorkomen... kan de gemeente bepaalde groepen binnen die wachtlijst... voorrang geven op andere mensen die een huis zoeken. Welke groepen precies voorrang krijgen, dat mogen gemeenten zelf bepalen. Het gaat om bijvoorbeeld chronisch zieken, slachtoffers van huiselijk geweld... mensen die mantelzorg geven of krijgen. Ook iemands baan kan een rol spelen. Dat gebeurt bijvoorbeeld in Amsterdam. Want daar krijgen mensen die in het onderwijs, bij de politie of in de zorg werken voorrang. Ja, dus er zijn allerlei groepen die voorrang kunnen krijgen. Mensen met een beperking, slachtoffers van huiselijk geweld... maar ook mensen in het onderwijs. Zoals jouw leraar maatschappijleer... die deze aflevering van Lubach heeft opgezet omdat hij zelf een kater heeft. En in de meeste gemeenten zijn statushouders ook zo'n groep die voorrang krijgt. En even voor de zekerheid, statushouders, dat zijn geen mensen die zomaar het land inkomen en zeggen... ik heb nu recht op een huis. Nee, dat zijn echte vluchtelingen die de hele molen van de IND hebben doorlopen... en waarvan Nederland zegt, ja, jullie lopen gevaar in eigen land... jullie mogen blijven, jullie krijgen een verblijfsstatus. Nou, die mensen die worden dan gekoppeld aan een gemeente... en dan wachten ze in een AZC tot er een woning beschikbaar is. En hoe bepalen ze nou aan welke gemeente een statushouder wordt gekoppeld? Ik denk gewoon door loting. Toch? Denk ik gewoon... En Mahmoud will go to Venray. Nee, zo gaat het natuurlijk niet. Nee. Maar waarom kiezen veel gemeenten ervoor om die statushouders voorrang te geven op andere woningzoekenden? Nou, dat kan vaak niet anders. Gemeenten zijn wettelijk verplicht om statushouders een plek te geven om te wonen. En nadat de statushouder aan een gemeente is toegewezen... moet de gemeente officieel binnen 10 weken een huis voor ze regelen. En vaak kan dat alleen door ze voorrang te geven op een sociale huurwoning. Ja, of gas, water en licht aanleggen in van die speelhuisjes, toch? Dat kan ook, ja. Schat, ik ga naar werk. Whee! Kan ook. En waarom moet dat? Nou, omdat ze anders in een ramvol AZC blijven zitten, zoals deze man. Hij is gevlucht uit Kameroen en woont nu 1,5 jaar in het AZC in Harderwijk. In een huis met 7 mannen en ook zijn slaapkamer deelt hij. I'm here with 2 other roommates. I'm not looking for comfort. I'm actually looking for a space to be able to have privacy, to be able to study where I want to study. I want to respect the laws of the country. I want to go through the integration process. Ja, hij wil studeren, maar hij slaapt met 2 anderen in een kamertje. Wat een hel. Ik vind 's nachts mijn eigen ledematen vaak al te veel. He? Dat ik denk van, oh jongens, what the fuck is dit? En als je dit ziet, dan denk je, geef die man snel een huis. Maar ja, dat betekent dus ook dat iemand anders minder snel een woning krijgt. Zoals die man in die caravan. En dat is ook niet leuk. En ook gemeenten vinden dat niet altijd eerlijk. Dit zegt een wethouder in Almere. Wij vinden dat niet een goed idee. Nee. Want wij vinden dat oneerlijk ten opzichte van andere mensen... die ook heel en soms nog dringender een woning nodig hebben.
Ja, soms is het nog dringender. Mensen in een onveilige situatie, mensen van wie het huis is afgebrand, pratende sponsor waarvan de ananaswoning begon te rotten. En dat voelt niet eerlijk. En dat is dus waarom minister Keizer zegt, ik ga gemeenten verbieden om nog voorrang te geven aan statushouders. Zij zegt, nee, enkel het feit dat jij statushouder bent mag niet betekenen dat je eerder een huis krijgt dan iemand anders. Trouwens, Keizer heeft nog wel veel meer plannen. Ze wil bijvoorbeeld ook procedures verkorten en iets doen tegen eindeloze bezwaarschriften en rechtszaken. En dat klinkt wel goed. Vooral dat buurtbewoners bezwaar aantekenen tegen nieuwbouw. Dat gaat af en toe veel te ver en zorgt soms voor 10 jaar vertraging in de bouw. Wat dacht je bijvoorbeeld van een wijk in Volendam die zich ging verzetten tegen een woonzorgcomplex voor 26 dementerende ouderen? Nou, die hebben hun klachtenprocedure helemaal doorgezet tot aan de Raad van State. En dan denk je, wat voor hopeloos gefrustreerde burger doet dit soort dingen in tijden van gierende woningnood? Nou, deze burger. U werd zelf dit jaar ook natuurlijk bekend dat bij u in de straat, dat u tot aan de Raad van State met de buren heeft geprocedeerd tegen een woonzorgcomplex wat tegenover u zou gebouwd worden. Ja. De huidige minister van Wonen procedeerde in haar dorp tegen nieuwe woningen. En nog een leuk feitje, ze gebruikte onder andere het argument dat er te veel stikstof zou vrijkomen op een Natura 2000-gebied in de buurt. Het is toch een beetje alsof Marjolein Faber voor ze minister werd als hobby Syrische vluchtelingen ging ophalen met een oude schoolbus, toch? Maar dit soort bezwaarprocedures worden straks moeilijker als het aan Keizer ligt. Dus ik wil maar zeggen, ze heeft ook heus wel een paar goede ideeën. Maar het gaat nu even om dat verbod op voorrang voor statushouders. Daar kwam dus vrij stevige kritiek op. De Raad van State kraakt het kabinetsplan om statushouders, erkende vluchtelingen, geen voorrang te geven bij sociale huurwoningen. Die wet zou leiden tot ongelijke behandeling en is in strijd met de grondwet. Ja, de Raad van State zegt, het voorstel van Keizer is ongrondwettelijk. Want het houdt ongelijke behandeling in stand en dat is discriminatie. En dan denk je misschien, hoe kan geen voorrang geven aan een groep nou ongelijke behandeling zijn? Nou, de Raad van State zegt, statushouders hebben een achterstand op de woningmarkt. Ja, ze spreken de taal niet, ze hebben niet zo'n sociaal netwerk en ze hebben zich natuurlijk niet al jaren geleden kunnen inschrijven op een wachtlijst. Eigenlijk moet je dat meteen doen. Als je in Soedan de milities aan de horizon ziet verschijnen, toch? Schat, geen paniek, maar ik schrijf ons vast in op het woningnet van Zoetermeer. Maar goed, het is dus best een beetje complex. Statushouders hebben dus een achterstand. En de Raad van State zegt tegen Keizer dat je gemeente niet mag verbieden om die achterstand weg te nemen. Niet omdat iedereen altijd exact dezelfde kansen moet hebben, maar omdat haar wet dus eigenlijk zegt, het is verboden om de achterstand van statushouders weg te nemen. En dat mag niet van de grondwet. Nou, valt iets voor te zeggen, maar Mona Keizer trekt zich daar niks van aan. De verantwoordelijk minister, Keizer, negeert de forse kritiek en ze stuurt het wetsvoorstel toch naar de Tweede Kamer. Ja, Schoof doet altijd een duif na als Keizer praat. Dat... Maar Keizer negeert dus de Raad van State en ze gaat toch door met die wet. Dus, oké, stel hè, Keizer krijgt haar zin. Hoe zou het dan praktisch werken? Wat hebben andere mensen in de wachtrij eraan als statushouders geen voorrang meer krijgen? Nou, daarvoor moeten we eerst even weten om hoeveel mensen het eigenlijk gaat. Hoeveel van de sociale huurwoningen worden nu voor Nederlandse neuzen weggekaapt door statushouders? En het gekke is, daarover verschillende meningen nogal. Ik snap wel het gevoel dat statushouders dan altijd geluk hebben en dat die altijd vooraan staan. Maar het is uiteindelijk volgens mij de afgelopen 5 jaar zo'n 7% van alle woningen. Statushouders nemen tot 7 tot 10% van de woningen gaan naar statushouders. Statushouders die moet je vergelijken met starters op de woningmarkt. En dan zit je in veel hoger aantallen. Dan zit je in 25, 30%. Terwijl in Nederland, als het gaat om starters, alleen om starters, is 33% van de toewijzingen van nieuwe woningen gaan naar statushouders en met voorrang. Oké, wauw. 7, 9, 10, 25, 30 of 33%. Dat is best grote verschillen. Voordeel is wel, als je docent maatschappijleer straks een overhoring doet over dit item, zijn alle antwoorden goed. Maar goed, hoe? Maar hoe? Hoe zit het nou echt? Nou, laten we eens even kijken bij het CBS. Daar staat 7% van de vrijgekomen coöperatiewoningen in 2022 ging naar statushouders. Dus daar hebben Jette en Klaver die 7% vandaan. Dus dan denk je, nou, mooi, opgelost. Links heeft gelijk, dacht ik al. Dankjewel, Arjen Lubach. Nee. Het zit anders. Het zit echt anders. Ik zal het laten zien. Kijk, er zijn in Nederland 2,3 miljoen sociale huurwoningen. Hier. Elk huisje staat voor 1000 woningen. Wacht even, mag ik dat zien? Wat zie ik daar? Zoom eens in. Kunnen we even inzoomen? Wat is dat? Ja hoor.
Harry en Wilma hebben hun groene container weer op de verkeerde dag aan de weg gezet. Altijd hetzelfde gezeik met die twee. Maar goed, oké, nou. Veel huizen dus. Maar de meeste van die huizen zijn bezet. Dus laten we even kijken hoeveel van die huizen per jaar vrijkomen. Dat zijn er ruim 164.000 per jaar. Dus 164.000 huishoudens verlaten per jaar hun sociale huurwoning. En dan denk je, oh, er komen lekker veel huizen vrij. Maar wacht, ongeveer de helft van die mensen gaat weer naar een andere sociale huurwoning. Die gaan bijvoorbeeld groter wonen of ze verhuizen naar een buurt waar je wel op donderdag de container buiten mag zetten. Maar die woningen komen dus niet beschikbaar voor starters. Nou, dan gaan er ook nog ongeveer een kwart naar mensen die al een woning hadden, maar die geen woning achterlaten. Bijvoorbeeld omdat hun oude flat wordt gesloopt, of omdat ze gescheiden zijn en de ander hield het huis. Of iemand heeft duizenden ballonnen aan het huis vastgemaakt en is nu onderweg naar de Amazone. Dat was een sociale huurwoning, lul! Dus die tellen we ook niet mee. En dit is wat je dan overhoudt. 39.000 sociale huurwoningen die per jaar beschikbaar komen voor mensen die nog geen woning hadden. En die zaten hiervoor bijvoorbeeld nog bij hun ouders, of ze leefden op straat, of in een caravan, of in een AZC. Dat zijn de woningen waar je als starter voor in de wachtrij staat. En van die woningen gaan er jaarlijks 4600 naar statushouders. Dat is dus 11,5% van alle starterswoningen in de sociale huur die beschikbaar komen voor mensen zonder eigen woning. Dat is dus meer dan die 7% van Jette en Klaver en veel minder dan die 30% van Mona Keizer of die 33% van Wilders. Oké, dus dat is al goed om te weten. Maar dan is natuurlijk de vraag, wat levert het op als je die 11,5% statushouders geen voorrang meer geeft? Hoeveel tijd scheelt dat voor de niet-statushouders die op een huis wachten? Nou, dat verschilt per gemeente. Er zijn honderden gemeenten en elke gemeente heeft weer andere woningen en andere wachtlijsten. En dan verschilt het ook nog per gemeente hoeveel statushouders er op de wachtlijst staan en welke groepen er allemaal voorrang krijgen. Dus het effect van deze wet hangt heel erg af van jouw situatie en van wat voor type woning je zoekt. Maar oké, om toch iets te kunnen zeggen, kunnen we even doen alsof er één grote landelijke wachtlijst is. Waarvan we dus weten dat er ieder jaar 39.000 huishoudens een woning krijgen en dat daarvan 11,5% statushouder is. Nou, als je die huizen niet meer aan statushouders geeft, wat Keizer dus wil, dan scheelt het ongeveer 1,5 maand per jaar. Dus na 8 jaar is de wachtrij ongeveer een jaar korter geworden. En dat is zeker niet niks. Maar als alle statushouders dus zo zouden verdwijnen, dan zouden mensen nog steeds jaren en jaren op wachtlijsten staan. Alleen ietsje korter. We zouden er niet ineens de hele wooncrisis mee oplossen. Maar misschien nog wel belangrijker is de vraag, wat gebeurt er dan met de statushouders? Want de AZC's zitten nu al overvol. Dus wat als die statushouders daar geen 10 weken, maar 10 jaar moeten wachten? Nou, deze wethouder uit Harderwijk, die weet dat ook niet. Als u zegt, u mag geen voorrang meer geven aan het huisvesten van statushouders, geef dan ook geen opdracht om statushouders te huisvesten. En als u die opdracht wel geeft, geeft de gemeente dan ook de vrijheid om die opdracht in te vullen. Anders is het een onmogelijke opdracht. Anders is het een onmogelijke opdracht. Ja, een onmogelijke opdracht. En dat zeggen ze in de gemeente waar het ze gelukt is om een heel pretpark te bouwen rondom een grote bak vis. Gemeenten moeten die statushouders toch ergens laten wonen. En wat er gebeurt als je die geen voorrang geeft, dat kun je goed zien in Castricum. Ik hoef daar persoonlijk niet te wonen. Hè? Ja, je moet ervan houden, denk ik. Hoe zeggen ze het zelf? Oh ja, voor liefhebbers. Oké. En het bijzondere van Castricum is, daar gebeurt het al. Want daar krijgt bijna niemand voorrang, dus ook statushouders niet. En misschien denk je nu, kon dat al? Ja, gemeenten mogen sinds 2017 zelf bepalen of statushouders voorrang krijgen. De meeste gemeenten die geven wel voorrang, maar het is niet verplicht. En Castricum doet het dus niet. Dus wat doen ze daar dan wel met hun statushouders? Nou, die komen dus achteraan de wachtlijst. En in de tussentijd worden ze op dit soort plekken ondergebracht. Dit is een voormalige showroom voor trekkers. En daarin staan een soort kleine woonhokjes met gedeelde wc en douche. En die trekkers dan? Die zijn allemaal ontslagen, dat zijn nu uitkeringstrekkers. Maar Mona Keizer is op bezoek geweest daar in Castricum en zij was er erg blij mee. Als jij geen dak boven je hoofd hebt, zit je hier onderdak op een plek waar een douche is, waar het warm is en waar het droog is. Ja, een containertje zonder daglicht is inderdaad beter dan buiten slapen. Maar droog kun je niet echt noemen, want het dak lekt regelmatig en er staat schimmel op de muren. Ja,
Hier, rood ballonnetje erbij en je hebt een Banksy. Maar geloof me, het is een stuk minder waard. Maar naast Castricum is ook de gemeente Westland gestopt met voorrang geven aan statushouders. Trouwens even... I Amsterdam was al stom, maar what the fuck is dit, hè? Westland? Westland. Nou, I am niet helemaal overtuigd. Maar goed, Westland heeft dus ook die voorrang geschrapt. En het plan was om tijdelijke flexwoningen neer te zetten voor statushouders. Maar toen bleek, heel gek, dat niemand die in zijn achtertuin wil hebben. Dus dat werd steeds maar weer geblokkeerd door procederende buurtbewoners. Maar ja, ook Westland moet zijn statushouders ergens onderbrengen. Dus die zitten nu met z'n allen in een hotel. Dat is echt waar. De gemeente Westland betaalt momenteel 4,5 miljoen euro per jaar... om 170 mensen die gewoon een huis willen onder te brengen in een hotel. Omgerekend kost dat per statushouder 2000 euro per maand. Voor hetzelfde geld had je ze allemaal kunnen huisvesten in het centrum van Amsterdam. Of je had een heel duur marketingbureau kunnen betalen om een betere slogan te bedenken. Dus dure hotels, schimmelcontainers, dit klinkt allemaal heel erg onhandig. Moet dit dan straks in alle gemeenten als de wet van Mona Keizer doorgaat? Nou, de Vereniging van Nederlandse Gemeenten hoopt van niet. Zij noemen het plan onuitvoerbaar en zeggen dat de gevolgen worden afgeschoven op de samenleving. En wat zou het nou precies opleveren? Nou, die vraag kreeg de burgemeester van Castricum. Wat heeft het afschaffen van de hele voorrangsregel tot nu toe Castricum opgeleverd? Dat alle woningzoekenden, dus niet alleen de statushouders, maar ook de spoedzoekers en de jongeren die ook allemaal graag een mooie woning willen, in ieder geval het gevoel hebben dat ze allemaal even lang moeten wachten. Maar er is dus werkelijk eigenlijk niet heel veel gebeurd, maar mensen hebben het gevoel dat ze minder lang hoeven te wachten. Dat is een aardige conclusie. Ja. Ik denk dat dat klopt. Ja, het levert dus vooral een goed gevoel op. Oké, wat weten we nu? Nou, de woningmarkt is verschrikkelijk. De politiek moet keiharde keuzes maken, want er is nu gewoon niet voor iedereen een huis. En Mona Keizer en andere rechtse politici zeggen daarom... nou, in dat geval helpen we eerst de mensen die hier al zijn, want dat vinden we rechtvaardig. Maar we weten nu ook dat dat geen oplossing is voor de wooncrisis. En die statushouders komen of te wonen in veel te dure hotels... of hutje-mutje in een veel te kleine ruimte zonder daglicht. Dus ja... het heeft iets oneerlijks als Jordi, die al jaren op een zolder woont... langer moet wachten omdat de statushouder voorrang krijgt. En het voelt ook niet goed om tegen vluchtelingen te zeggen... je mag hier blijven, maar je gaat eerst 10 jaar in een lekkende container in Castricum wonen. Maar ja, er zijn gewoon te weinig huizen, dus echt eerlijk wordt het even niet. Misschien wel over 15 jaar als de wooncrisis is opgelost... maar tot die tijd is dus de vraag... hoe kunnen we de oneerlijkheid zo eerlijk mogelijk verdelen? En durf je daar eerlijk over te zijn? Mij lijkt het in elk geval niet goed om de puinhopen van decennia lang wanbeleid op de woningmarkt nu te projecteren op één kwetsbare groep. En dan richt ik me weer even tot de lesmaatschappijleer. Jullie docent is inmiddels in slaap gevallen en de les duurt nog 40 minuten... dus ik heb even wat opdrachtjes voor jullie bedacht. Opdracht 1. Discussieer in groepjes over wat je liever hebt. Een jaar langer bij je ouders wonen of een ghetto met statushouders aan de rand van je dorp. Opdracht 2. Bouw 14 containerwoningen op het dorpsplein. Dat is gewoon leuk om te doen. 3. Ga zelf 3 weken in een lekkende container wonen... en schrijf een betoog over je ervaring. 4. Zoek een partner en ga in debat of het normaal is... om als alleenstaande 20er 50 stoelen te hebben. 5. Zeg tegen je ouders dat ze volgende week moeten gaan stemmen. En opdracht 6. Maak je docent even wakker. En zeg dat hij thuis even een schone broek moet aantrekken. Oké. Dan zeg ik dit. Ja... En ik zeg nog even dit. Blijf zeker nog even kijken, want ik heb nog een heel leuk toetje voor jullie. Maar dit was...